Die was ballen pas binnen haas en daar wie je de maas wie je kreeg zo pas tamo kus los. Ja. En me soms gewoon net die de bal ja kan Louis Kaka. Ja. A hem was just François was just kan Louis. Kan Louis toch wel. Ja. A meu camarada, het is gewoon net que weer camarada deze gang meer dan. Meu camaradas de on tam met du on ba ho ménage. Ja. C'est on moment dan on gada hila dem mosa. Niet zo te verwachten neer dan is soms kan hem. C'est toch ja mam lade. Ben daar met toen me lagen naar hem. Vele 940 ze moesten de stoel aan me vele Louise geven bij Guy en François. Maar dat is nee, maar zo meteen die me menio geven. Mais donc, voilà, il y avait ces derniers torches de François, puis de Pierre Mino à classe Vigée François Gantier. Het is op dit moment was ben herfst niet deze. O vichon bet. Ja, a go vichal pas contrôle. Ja, mais zo was hij. Ja, o vichal. C'est un doute. Ja. Het is op een die. Oh ja, mais ja. Dat gente ben ja, man. A de contrôle dans Hawa qui a kunnen Vigée. Ja, we kunnen kunnen hier zeggen. Mais ben herfst op contrôle wel een is minuut ben hier. O vich. Ja, dat is in de haas of vichal contrôle. En o vichal on beroas bas per Peter vergeten een drade igel vide waskan. Was Carvalho. Was Carvalho. Ja. In de Vigée, ja. O vichal. Ja. Was ik uit de auto op de biciclette. Dan miske jonge had die. Dan kan je een goede hond maken op service. Ago a roer niet die met cool. Ja. Maar mooi mij gewoon nog eens. Ja. En je hoort on t'en pense. Ja. Zie ik dan goed. Nou, stel ik al hier. Officieel, hoe ik me jong kuzoaga mahamara deze orkestro vite meer dan voelen als Suzanne. Ja. Goed, dat is déjà François 69. Dat per homme comme Pum Zeglar, hij was déjà non tenu. Ja. Dat een meer jong gehad dan, men dan leren dan maar gewoon. De mois, bij les mois chum, on no draunti. En tu rook zo huil, men tu drijft agua no dan de mes. Ja, drijf. Hoe ik word ham bezuid, wie je kusket een trouw, men je kusket een neer, men me wa gemme jonge kane, maar jonge ag een malade dan jet of camarade. Ja. Ook een paar deze man dan die meer me hen. Sais-tu, ma jonge, mi ha da bal, maar dan jet ook me god ze ham mi hij samskes met de neur min on gauw. Ja, bon. Maar lakken de ol las, de hoek puisse, lakken maar dat skuul la hoezoa. Maar sheisje nou moest draaien noord, j'ai enorm aan me leer. Hij was sans te stellen en noord. Ja, ik behoorde maar noord dan. Maar hier is een ruze, dus dat bedoel waar pleis. Bon, maar sheisje nu moest tappen mijn bicyclette. Hij heette geen kon. In de Macau, en daar ging André Koor. Dus soms kan ik een beetje de hier in bicyclette. Zet je maar kes met goede hoezen, jong kan gaan. En dan buis. Ja. Maar de wie zeg hoe zo. Voor de reuze moest een stekje willen laten. Pepi, goed. Die roet. Mia hørte noen og det som trankel men den prøver galle de queer made med på neighbor med ham vien og med mamma hat sammen med queen hat sammen med queen Giro tapjua bidai. Maar had daarna kimeerde en dan hoe zo had een goede dai. Na die gaan no puis man is ruidet. Ja. Het wel het hems doet de wind. Ala niks zeerde no gaan naai.
Me penang gwelwar puis ka ulla. Natuurlijk het dan echt. Mela dit do halla me mamma was. Go freaden ja maar. Maar had niet organe met trouw maar niet gwel hoe staat. Mela dit goed houwens. Men det var der greden kan om sige med de jul. Ja, ik ben nog de boude dag. Nou ja, waar we zo'n zaten, we doen weer meer dan in maar klein met let. Ja, goede want zo weet je dat. Maar kan nou machinaal mee hebben, prins. Maar raas, de lag de school. Ja, maar zo. Hij zei, en jong, de noordse. Dus ik heb een wissel. Dus ik heb een wissel. Wissel, dat is ook geen wissel. Je moet de ballen. Je moet de ballen. Ja. Maar bijvoorbeeld in de ziehuizen, wat koud. Ja, ik ook eens. En die waren leeg, wat dit. Ik laat die moesten. Ik had de stoel hier bij koffie bij mon waar laber. Ik laat hem die wat dit kunnen kwijt. Ja, nog weer zo. Mila dit. Vergeet je goeie wat je denkt. Sponde, man. Sponde, ja. Mila dit van mijn bek komt en draag me. Ik kom naar de bigale. Ja, ça, ça c'est des trucs de jeunes. Bien sûr, oui. Même short crème, mabela, niet door, maar toe la niet. Oh, maar wie is tout plus même Greta? C'est weird, ja. C'est weird, hein? Ben oui, mais qu'est-ce que c'est comme ça? Ben, c'était comme ça. Ben oui. Ben, zo tuut, was verschillende gewoon. Hier zijn maar bij klein nou laat. Dat gewoon een is difficile. Tout op een beetje klein. Non. Ik heb er die werd toch vite toch wat? Ja. Kan je die is naar beetje nou. À maîtresse en graine mignon. Ja, dat is een queer to soir. Non. Je is een lot. En nee, de zusken naar een serie. Oh, guarda, Dieu de hij. La rayon de raptroio. Ja, werken voor de zon. Non, werken voor de zon. Werken ze. We hebben jong, ook mannen. Qu'est-ce que tu veux? C'était quand même un numéro, hein? Ah, mais Macedonia, muscuda. Een model in list die hakken van Johan Café tot die waren Johan. Dan wil je Johan. Deze hij doet. Dat deed ik model. C'était pas que de Real Jorge. Hij real tout de handen laten. Real tout de doubiers. Ja, ben ik die meer. Van die meer. Ik is wat kijk. Alleen one kid. Nou, kan je elkaar dan ga heen bij. Ik moet bij je gewoon niet gekregen. Wat ik wel is. Niet one kid. Tout real wat preste zooi. Dat is die vroeg. Maar ik heb niet zo nee. Ja. Pinternaha. Oh, dat is maar doet Piet voor van school, jongen. Ik heb me laten weten. Maar pinnen wanden dat maar. Je tiskine. Ja, hoe is tiskine? Ja. On dit me chance maman l'a dit. Maar quand ça me zoa de fiche d'appeler de tisque gris dans une rouge le sac. Oui. Maar Avila carrément de rozen met mijn lakken nou. Met mijn lakken nou. Mi wien ke la toen Daniel of dat katikis. Deze die school no me wet ze ge no a one guy bra. Me la dit het. O gretin del. Deze waren huur kwissal thuis toch heb te kiezen. O gretin del nou pas tout had te kiezen. Ja. Ja, dat was dat. Ja. Maar Mosse. Ja,
Je moet zo wel weer Richard dan. Ja. Die is Richard Ja. kan nu bedragen. Dat Löwendraai. Ja. Der Bremer Jung non amusen, que ben lui jouer, we shall not France. Ja. Niet même smoot. Dan ben je bij Bonne bij de hoek. Ben. Kan je niet weer trusten, man. Als vastbenoemd. Dus man, weet je. Keizer daar. De Bonne beginnen. Ik kan weer toedrehen. Pardon. Aan weer. Nee, we waren dat bestrooien, maar je mee. Schreeuwen bij haar nog civil. Ja, Ja, dat is gepaard. Ik ken meer willen Ach, neem eens mee. Discotheek? Ja, discotheek. Ja, ben dus gedrammen. Meer, we kennen meer wat er Ja. Hier en kemmen. Nenke rollen. Dan binnen. Discotheek, ja. Riskeer je gaan bij de discotheek bij het Monpel. Daar ja.